Hoi allemaal, vandaag laat ik jullie zien als je een knelkoppeling hebt en we demonteren die, willen we wel eens de buis bewaren, maar de knelwortel willen we loshalen. We zien dat die muur vast zit, dat komt omdat hij natuurlijk geklemd is. En wat hij eigenlijk doet is, de knelkoppeling heeft ronde kanten en daardoor druk je de buitenkanten van deze knelringen, drukt hij erin. En er zijn momenten dat je denkt van die buis wil ik bewaren, maar ik moet toch een knelring erop, want ik vertrouw de oude niet meer of ik wil een andere maat hebben. Heel vaak zagen we hem door. Dat is niet verstandig, want dan beschadigen we ook de koper, waardoor we meer kans hebben op lekkage. Ja, je zou theoretisch een stukje af kunnen zagen, maar wordt je buis natuurlijk korter. Dus hoe kan ik deze knelkoppeling, deze ring eraf halen, zonder hem te beschadigen en dat ik hem weer kan hergebruiken. Niet de ring, maar wel de buis. Daar hebben we een harde ondergrond voor nodig. Ik pak hier een moker. Voor de zekerheid leggen we er eventjes wat zacht onder om het geluid een beetje te dempen en de ondergrond te beschadigen. En dan pakken we een hamer. Dan gaan we zachtjes en gecontroleerd op die ring slaan. En dan draaien we een beetje in de ronde. Je ziet dat we gecontroleerd slaan. En daar komt de ring los. Kijk. En zo hebben we de ring eraf. De buis is niet beschadigd. De ring is er vanaf. Ik zou hem niet een tweede keer gebruiken. Ik zou echt een nieuwe ring pakken. En zo kun je dus deze koperen buis een tweede keer gebruiken. Zonder hem in te zagen. Zonder hem te beschadigen. Dus dat is mijn trucje voor vandaag.